Barbarasweert dankt zijn naam aan het voormalige klooster Sint Barbara. De bossen behoorden vroeger tot de gronden van het klooster. En sinds dat weg is, kan de natuur volledig haar gang gaan. Het enige beheer wat we hier doen zijn onze levende grasmaaimachines. En die Galloways die zijn er om te voorkomen dat het hele gebied volgroeit met bos. Want dat zou het uit zichzelf worden. Dat mag natuurlijk niet vanwege de hoogwaterveiligheid. Dus die runderen die houden zowel het gebied open, maar brengen daarmee ook de variatie in het terrein. Hier zie je die terrasrand heel erg duidelijk helemaal uitgesleten door de Maas. En hoe verder je naar Duitsland gaat, hoe meer van dit soort terrasranden je tegenkomt. En dit is de variatie. Het sleept ook er een beetje zo. Het sleept steeds een stuk hoger op tot je uiteindelijk op het hoogplateau in Duitsland bent. En dat geldt om tientallen meters hoogteverschil uiteindelijk. Nou, dit is een van die Maasterrassen. Ja, eentje zonder bier. Maar... En die Galloway-runderen gaan niet helemaal mee, toch? Naar dat zou het mooiste zijn, maar dat kan natuurlijk niet. In een dichtbevolkt Nederland is dat niet mogelijk. Die willen toch niet weg? Het is eten zat hier. Kijk, dat is dan helemaal door de Maas uitgesleten. Ja. En hier bovenop komt het hoogwater dus eigenlijk zelden. De Galloways zijn de grasmaaiers. Zijn ze kieskeurig met eten? Ja, ze zijn heel kieskeurig. En ze bepalen eigenlijk hier het hele patroon van de begroeiing. En dat zie je eigenlijk op zo'n plek hier beneden al. Dit is de steilrand naar beneden, hè? Die terrasrand. Die is wat steiler, daar grazen ze minder. En je ziet dat daar ineens ook vooral meidoorn en sleedoorn en dergelijke begint te groeien. Maar als je ook goed kijkt, dan zie je gewoon waar je staat, overal zie je een enorme variatie aan soorten. Gewoon al door de kleuren bloemetjes te bekijken. En dat fijne mozaïek wordt helemaal bepaald door hun graasgedrag. Op sommige plekken komen ze vaker, andere plekken minder. Ja. Op sommige plekken laten ze hun mest vallen. Dus die microvariatie zorgt voor een grote rijkdom aan planten. En daarmee natuurlijk ook aan een grote rijkdom aan dieren. Want daar komen weer insecten op af, ja. Vlinders. Dus extreem rijk dit soort gebieden door veel variatie op korte afstand. Ja, dit hebben de grasmaaiers ook laten staan, Edmond, hè? Ja, hier wil je ook niet aan grazen. Dit is meidoorn. Verder staat er sleedoorn. Er staan bramen. En als de beesten niet te veel honger hebben, dan laten ze dit gewoon staan. Dan gaan ze niet aan grazen. Dat is logisch. Dan zit je tandenstokers te eten. Daarom kan het groeien. Dan groeit dit. Maar dat is nou het leuke. Daar vallen ook zaden van bomen tussen. Zoals in dit geval een willig. Maar als je rondloopt, dan zijn essen, eiken. En die vallen tussen die bramen. En die kiemplantjes zouden ze normaal opvreten. Maar tussen dit doornstruweel kun je niet grazen. En dus krijg je juist dit soort plekken ineens een nieuwe laag. En dat zijn die loofbomen. En waar je hier ook kijkt, op deze voormalige akker, zie je gewoon dat hier een enorme structuur is ontstaan. En als je goed luistert, dan hoor je de vogels. En hier komen natuurlijk weer soorten op af die niet in een wei of in een grazige vegetatie zitten. Dus hier zitten de vogels, dit zijn de zangposten, dit zijn de nestplekken, de vlinders. Dus je krijgt dat hele traject van grazig met kruiden, struiken, eerst dorens en dan bomen. En dat is enorme variatie op korte afstand en dat levert soortenrijkdom op. En ja, als je hier rondloopt, goed kijkt, dan zie je dat. Ook al ken je geen enkele naam, iedereen ziet dat dit soortenrijk is. De Maas is in de loop der tijd van loop veranderd, zo ook in Archem. Straks zien we dat in een oude Maasarm nieuw leven is ingeblazen.